Vandaag hebben we de startvergadering van het Vlaio-netwerk. 2 jaar na de start van het agentschap Innoveren en Ondernemen. En bij die startvergadering had ik gezegd dat wij de kansen moesten benutten tussen de synergie in zaken het stimuleren van ondernemen en het stimuleren van innovatie. Als agentschap hebben we ons instrumentarium daarop aangepast. We zijn nu klaar om dit ook naar de brede groep van ondernemers te brengen. We willen het krachtigste ecosysteem worden om te innoveren en te ondernemen in Europa. Dat kunnen we doen door een hecht samenwerkingsverband te vormen waarbij een onderneming die 1 partner benadert direct het aanbod krijgt van alle partners en dat door informatiedeling en kennisdeling de informatie van die onderneming ook bij de andere partners al bekend is. Ik nodig dan ook al die partners uit om samen met het agentschap deze nieuwe diensten naar de ondernemer te brengen. We gaan dat als agentschap Innoveren en Ondernemen ook ondersteunen met opleidingen, met het in kaart brengen van het traject van de klant, met inspiratiesessies en ook met momenten waarop leden van het Vlaio-netwerk hun dienstverlening aan andere leden van het Vlaio-netwerk kunnen voorstellen. We hebben al veel veranderd in deze legislatuur, maar dit is wel de belangrijkste stap, eigenlijk het sluitstuk. We willen de zaken omdraaien, ervoor zorgen dat de ondernemer niet komt en vraagt van, ik zou zeggen, welke trein en toont er mij eens enige, maar het zegt wat zijn probleem is, welk doel hij heeft, waar hij naartoe wil. En wij zorgen ervoor dat hij de beste weg naar zijn doel vindt en de steun die hij daarvoor kan krijgen. En daarvoor hebben we jullie nodig, want jullie moeten ervoor zorgen dat de bedrijven de juiste trein vinden.